Goldwater's Nieuwe Wereld. November 1967. Een politieke fantasie over het nieuws van één dag, geschreven door Jan Rogier. Regie Leon Povel. November 1967. Hoe kan de wereld eruit zien als Barry Goldwater 3 jaar president is geweest van de Verenigde Staten? November 1967, 3 uur in de middag. Het KRO-programma vermeldt lichte muziek. Hey Sonny, what time is it? 6 o'clock, Gabe. Every hour in the day, you're gonna hear me say, baby, won't you please come home? 'Cause your daddy's all alone. I have tried. Luisteraars, wij onderbreken nu ons programma voor een extra uitzending van de nieuwsdienst. Hier is de radio-nieuwsdienst. President Goldwater van de Verenigde Staten heeft zojuist bekendgemaakt dat de presidentsverkiezingen die in november 1968 zouden moeten worden gehouden, zullen worden uitgesteld tot 5 maanden na beëindiging van de feitelijke oorlogstoestand. De illegale zender, de Stem van Vrij Amerika, had reeds een uur eerder zijn uitzendingen onderbroken voor de aankondiging van dit presidentiële besluit. Het lijkt niet uitgesloten dat de officiële bekendmaking van het besluit van de Amerikaanse president op dit ongewoon vroege uur, 7 uur in de morgen plaatselijke tijd, door de mededeling via deze illegale zender is verhaast. Dit is het einde van deze extra uitzending van de nieuwsdienst. Luisteraars, nu wij de eerste berichten hebben ontvangen over belangrijke ontwikkelingen in de Verenigde Staten, stelt onze reportagedienst alles in het werk om u zo snel en volledig mogelijk over de verdere gang van zaken op de hoogte te houden. Het in de gids gepubliceerde KRO-programma van vandaag wordt tot nader aankondiging onderbroken. In afwachting van de telefonische verbinding met onze correspondent in New York, laten we nu een opname horen van de uitzending van Radio Vrij Amerika, die ongeveer een uur geleden door ons werd gemaakt. Vrij Amerika. Volgens zojuist van onze inlichtingendienst ontvangen betrouwbare informaties, kan binnen zeer afzienbare tijd, waarschijnlijk nog heden, een decreet worden verwacht waarin de Amerikaanse president, op grond van de door hemzelf op onverantwoordelijke wijze ontketende oorlogssituatie, de presidentsverkiezingen zal uitstellen voor onbepaalde tijd. Dit is het ogenblik waarop de machtsusurpator Barry Goldwater de grenzen van het toelaatbare definitief overschrijdt. Op de heilloze weg naar onverbloemde dictatuur is nu het laatste obstakel geslecht. Tenzij aan Goldwater een halt wordt toegeroepen door het gehele Amerikaanse volk. De Amerikanen zijn Goldwater moe. Het uur van de vrijheid nadert. Luisteraars, dit was dan een opname die wij hebben gemaakt van Radio Vrij Amerika. Inmiddels is ook de verbinding met New York tot stand gekomen. U hoort onze correspondent in de Verenigde Staten. Hier is New York. President Goldwater heeft zojuist de internationale pers op het Witte Huis in Washington ontvangen voor het afleggen van een verklaring. Het besluit om de verkiezingen voor het presidentschap uit te stellen heeft overal groot opzien gewekt. Ter motivering voerde de president aan dat dit besluit, zoals hij zei, genomen met volledige instemming van Congres en Senaat, berust op de noodzaak in deze moeilijke dagen alles in het werk te stellen om de rust in het land te bewaren en de stabiliteit in de oorlogsvoering niet in gevaar te brengen. Hij acht het daarenboven ongewenst dat de meest prominente figuren uit de Amerikaanse samenleving door de vervulling van hun belangrijke diensten aan het vaderland niet in staat zullen zijn zich met de politieke zaken in het land zelf actief bezig te houden. Hun permanente aanwezigheid aan het front, aldus de president, is dringend vereist. De verkiezingsstrijd zou dientengevolge geen juist beeld geven van de werkelijke verhoudingen in het vaderland. Alle inspanning, vervolgde de president, moet thans gericht zijn op de vernietiging van onze barbaarse vijanden en op de bevrijding van de mensheid uit de communistische en anarchistische slavernij.
De democratische rechten van het Amerikaanse volk worden door dit besluit geenszins aangetast. Onze strijd is integendeel gericht op het behoud van deze democratische rechten. Dit uitstel van plichten is ons door de goddeloze vijand opgedrongen. Met intellectualistische, politieke haarkloverijen mogen wij ons in deze voor het vaderland zo gewichtige uren niet bezighouden. Wij kunnen thans niet stil blijven staan. Het is geen tijd voor filosofische mijmeringen, voor de illusionistische spinsels van poëten en kunstenaars. Dit is het ogenblik waarop de soldaat beslist. In het belang van het vaderland, in het belang van heel Amerika, stellen wij de verkiezingen uit. Het gaat nu meer dan ooit om vaderlandse eenheid en solidariteit. Juist dit uitstel overtuigt ons opnieuw van de noodzaak alle nationale krachten te bundelen en in te zetten voor het behoud van onze vrijheid en die van de gehele wereld, voor de totale overwinning en voor een duurzame vrede. Het fiere volk van Amerika veracht een vrede die geen absolute overwinning is. Aldus president Goldwater. Zinspelend op illegale berichten over onlusten onder negers, arbeiders en soldaten, vervolgde de president: zij die de kracht van dit volk en zijn strijdbaarheid ondergraven door ondermijnende activiteiten en provocerende valse geruchten die van alle waarheid ontbloot zijn, zullen geen succes boeken. Het volk van de Verenigde Staten is eensgezind en laat zich niet misleiden door een handvol mislukte en voor een deel uit eigen verkiezing naar het buitenland uitgeweken politici die met de communistische erfvijand pacteren, die het de Judaskus geven en het onderwijl verkopen aan de goddeloze tirannen van China en Rusland. Het Amerikaanse volk veracht deze verraders en stoot ze uit de gemeenschap. Tegen de zogenaamd neutrale volken van West-Europa heb ik slechts dit te zeggen: wij zullen u bewijzen dat het Amerikaanse volk ook voor uw vrijheid op de bres staat, desnoods tegen de wil van uw regeringen. Tot zover, president Goldwater. Dit was New York. Goedemiddag. Luisteraars, in afwachting van commentaren uit de Europese hoofdsteden, laten we nu opnieuw een opname horen van berichten die werden uitgezonden door Radio Vrij Amerika. Dit is de stem van Vrij Amerika. Het decreet van president Goldwater, waarin hij de presidentsverkiezingen voor onbepaalde tijd uitstelt, heeft in heel Amerika verontrusting en verontwaardiging gewekt. Sinds de uitvoering van de wet op de burgerrechten, 2 jaar geleden voor de Zuidelijke Staten werd opgeschort, bevindt zich daar een grote federale troepenmacht die nauwlettend moet toezien op strikte handhaving van de orde. Sinds vannacht zijn deze troepen in toestand van verhoogde waakzaamheid gebracht. In alle staten zijn samenscholingen van meer dan 3 personen verboden. Desondanks trekken, naar ons wordt gemeld op dit ogenblik, 1000 negers op naar het gouverneurspaleis in Columbia, South Carolina. Het leger ziet daarbij leidelijk toe, zonder de wapens te gebruiken. Ook uit andere steden worden soortgelijke bewijzen van openlijke sabotage gemeld. In Rock Hill, South Carolina, werd een optocht van de Ku Klux Klan door woedende negers gemolesteerd, zonder dat de plaatselijke of federale politie tussen beiden kwam. Het Amerikaanse volk duldt geen dictatuur. De Amerikanen zijn Goldwater moe. Voor een commentaar uit Londen, luisteraars, verbinden wij u nu met onze correspondent aldaar. Hier is Londen. Premier Wilson van Engeland heeft verklaard dat hij zijn oordeel over de jongste ontwikkelingen in de Verenigde Staten wil opschorten in afwachting van de volledige tekst van de verklaring van de Amerikaanse president. Wel sprak hij de hoop uit dat president Goldwater slechts het bereiken van een spoedige vrede op het oog heeft en niet handelt uit vrees voor een binnenlandse reactie op zijn beleid. Een woordvoerder van de Labour-partij toonde zich uiterst bezorgd over de berichten van Radio Vrij Amerika. Wij volgen, aldus deze woordvoerder, de ontwikkelingen in de Verenigde Staten met nauwlettende zorg. Dit was Londen. Goedemiddag, luisteraars. In aansluiting hierop volgt nu een commentaar uit Parijs. Hier is Parijs. Een woordvoerder van het Franse ministerie van Buitenlandse Zaken weigerde elk commentaar op het Amerikaans besluit. De zaak van de vrede, aldus deze woordvoerder, is niet gediend met het uitspreken van een oordeel over de binnenlandse aangelegenheden van vreemde mogendheden.
President de Gaulle, die na zijn operatie van vorige maand voor een langdurige rustkuur op zijn landgoed in Colombie-les-Deux-Églises verblijft, is niet naar de Franse hoofdstad teruggekeerd. In Franse politieke kringen wordt deze terughoudendheid verklaard als bewijs voor de ernstige wens van de Franse president zijn rol van neutraal bemiddelaar tussen de oorlogvoerende mogendheden strikt te handhaven. Dit was Parijs. Luisteraars, goedemiddag. Luisteraars, nogmaals, laat u enkele berichten horen die we hebben opgevangen van Radio Vrij Amerika. Dit is de stem van Vrij Amerika. Het verzet tegen het antidemocratische besluit van president Goldwater groeit met de minuut. Naar verluid heeft de regering in Washington aan politie en leger opdracht gegeven alle radio- en televisiestations te bezetten. Voor zover op dit ogenblik kan worden nagegaan, is aan dit bevel slechts hier en daar gevolg gegeven. Met uitzondering van een aantal stations in de onmiddellijke omgeving van het regeringscentrum, blijven de meeste zenders ongehinderd in de ether. Commentatoren kritiseren openlijk het presidentiële decreet. De leiders van de grote vakbonden zijn sinds vanmorgen in spoedzitting in Chicago bijeen. Het vergadergebouw werd aanvankelijk door troepen omsingeld, maar onder druk van groepen demonstrerende arbeiders werd de bewaking, die zich al onverschillig gedroeg, na korte tijd opgeheven. In de stad Dallas, Texas, heeft een onbekende bloemen neergelegd bij de plaats waar 4 jaar geleden president John F. Kennedy werd vermoord. Zijn voorbeeld is door velen gevolgd. Het trottoir is onder bloemen bedolven. Op dit ogenblik hebben wij verbinding gekregen met Brussel. U hoort onze correspondent. Hier is Brussel. De Nederlandse minister van Buitenlandse Zaken, die voor een werkbespreking bij zijn ambtgenoot in de Belgische hoofdstad vertoeft, toonde zich verrast door het bericht uit Washington. Zijn spontane reactie luidde als volgt: de toekomst van ons land is bepaaldelijk niet gebaat met een duidelijke stellingname tegenover dit presidentiële besluit. Ongetwijfeld zullen we alles in het werk blijven stellen om de heilloze oorlog die ons met totale vernietiging bedreigt en die de vitale belangen van onze handel en industrie in het hart raakt, tot een voor de belligerenten van beide zijden bevredigend einde te brengen. In mijn stellige verwachting dat onze voortgaande activiteiten in deze tot enig resultaat zullen leiden, ben ik vooralsnog niet teleurgesteld. Mijn Belgische collega en ik zien op dit ogenblik geen reden voor overhaaste stappen. De zaak van de vrede is een zaak van geduld. Meer dan ooit ben ik er thans van overtuigd dat een verantwoordelijke taak rust op de schouder van onze regering. Gevraagd naar commentaar op de berichten van Radio Vrij Amerika, merkte de minister op: de huidige Amerikaanse regering is een wettige regering, samengesteld door een legaal gekozen president. Het past ons niet over deze regering, hoezeer we ook de oorlogstoestand als zodanig betreuren, te oordelen. De Nederlandse regering stelt al het mogelijk in het werk de vrede te herstellen in een jammerlijk verdeelde wereld. De regering kan echter slechts overleg plegen met officieel erkende regeringen van de belligerenten. In nauwe samenwerking met de Belgische en de Franse regering zullen wij onze pogingen, aldus Soeslof, zijn wil aan het Amerikaanse volk opgelegd. En het ziet ernaar uit dat dit volk voor het ogenblik zwicht onder de dwang van militaire terreur. Het drijven van een kleine kapitalistische kliek heeft de wereld in een oorlog gestort die nog het Amerikaanse, nog het Russische volk wil. Hoe lang nog? Riep de Russische regeringsleider uit. De vrijheidslievende krachten in het Amerikaanse volk zullen naar zijn mening uiteindelijk de overhand krijgen, want de macht van het volk overwint elke dictatuur. Het kapitalisme verbruikt dan zijn laatste krachten, aldus Soeslof. De overwinning is aan het socialisme en de volksdemocratie. De dag waarop wij de wapens kunnen neerleggen en de onderdrukte volkeren van het Westen als broeders kunnen begroeten, nadert met rasse schreden. Alleen de vrede van de arbeiders is een duurzame vrede. Het Russische volk vervult zijn historische roeping in de bevrijding van het wereldproletariaat. Wij hebben de strijd niet gezocht, maar wij zullen voortzetten tot aan de wereldbevrijding die ons door Marx en Lenin is voorspeld. Tot zover de verklaring van de Russische minister-president. Dit was uw correspondent uit Moskou. Dit is de stem van Vrij Amerika.
De leiders van de grote vakbonden hebben na hun vergadering in Chicago een gemeenschappelijke verklaring uitgegeven waarin wordt opgeroepen tot onmiddellijke algehele staking. In hun oproep verklaren zij: de decreten regering van president Goldwater strijdt met alles wat ons Amerikanen dierbaar is. Onze vrijheid en onze democratische rechten. Wij buigen niet langer voor de sterke arm van het geweld. Wij zien geen heil meer in een eindeloze oorlog, waarin door geen van beide partijen winst kan worden behaald. Tenzij door het nemen van risico's die het einde betekenen van deze beschaving. Naar verluidt wordt de oproep tot staking reeds vrijwel algemeen opgevolgd, nadat reeds vele arbeiders in Detroit, in Chicago en de dokwerkers in New York hedenmorgen spontaan het werk hadden neergelegd. Van de fronten geen nieuws. De oorlogsmoeheid aan beide zijden houdt de posities bevroren. Slechts uit Singapore wordt nog enige druk van de Chinezen gemeld. In Zuid-Amerika heeft alle militaire activiteit vrijwel opgehouden. Een regeringswoordvoerder heeft vanmorgen verklaard dat het besluit van de president met instemming is begroet door de bevelhebbers en alle onderdelen van het leger. De bevelhebbers zelf hebben zich daar nog niet over uitgelaten. Luisteraars, inmiddels is onze politieke commentator, de heer Hilter Neubrand, in de studio aangekomen. In het nu volgende commentaar hoort u zijn visie op de recente ontwikkelingen. Geachte luisteraars, alles wijst erop dat het decreet van de Amerikaanse president ernstige gevolgen kan hebben. De berichten over onrustige bewegingen in de Verenigde Staten nemen toe in aantal en in gedetailleerdheid. Zij vallen niet meer te ontkennen. Radio Vrij Amerika zwijgt bovendien over de activiteiten van de groep uitgeweken Amerikaanse politici die in Ierland verblijf houden. Van het front in Zuid-Azië wordt koortsachtige activiteit gemeld door Aziatische zenders. Dit betreft echter geen militaire activiteit, maar overleg op hoog niveau, waarvoor de bevelhebbers van alle onderdelen van leger, vloot en luchtmacht per vliegtuig in Singapore schijnen aan te komen. Dat alles is omgeven met een waas van geheimzinnigheid. Het ziet ernaar uit dat reeds binnen enige uren duidelijk zal worden of een voortgaande oorlogspolitiek van de Amerikaanse president met de mogelijkheid van een druk op de rode knop voor het ontbranden van de totale kernoorlog voorkomen kan worden. Wij wachten in uiterste spanning, maar kunnen helaas het optimisme niet delen van die politici die menen dat de tijd voor diplomatieke stappen nog steeds niet voorbij is. Een gevoel van machteloosheid bekruipt ons in deze uren. Het lot van de mensheid ligt in handen van een man die 3 jaar lang heeft bewezen dat hij niet in staat is zijn verantwoordelijke taak te vervullen. Zijn besluit de presidentsverkiezingen uit te stellen is bedoeld als laatste poging om de politieke strijd in het binnenland te bezweren. Geen zinnig mens kan geloven dat hij in die opzet slagen zal. Nu de onrust aanzwelt tot wat een burgeroorlog moet worden genoemd, staat deze president van de Verenigde Staten wellicht klaar om de hand te slaan aan ons allen. Dat wil zeggen, het uiterste wapen in de strijd te werpen, dat van de zelfvernietiging. Wij kunnen slechts hopen dat de generaals en de uitgeweken politici hem voor zullen zijn en dat de Europese regeringen achter deze laatsten zullen staan. Hier is de radionieuwsdienst met een extra uitzending. Zojuist vernemen wij dat president de Gaulle van zijn landgoed is teruggekeerd in Parijs. De Amerikaanse ambassadeur in Parijs is ontboden op het Élysée, de ambtswoning van de president. Franse persbureaus melden dat de Gaulle in een ultimatum aan de president van de Verenigde Staten heeft gedreigd met aansluiting van Frankrijk bij de communistische mogendheden indien president Goldwater bevel mocht geven tot het voeren van een totale kernoorlog. Uit Washington kon geen bevestiging van dit bericht worden verkregen. Sinds een half uur zijn de telefoonverbindingen met de Verenigde Staten verbroken. Dit is het einde van deze extra nieuwsuitzending. U hoort, luisteraars, dat de gebeurtenissen een dramatische wending nemen. Het optreden van de Franse president bevestigt de ernst van de toestand van dit ogenblik. Of zijn ultimatum nog enige uitwerking zal hebben, moet overigens ernstig in twijfel worden getrokken.
Zijn prestige in de wereld is niet groot meer. Evenmin als het prestige van de overige regeringen van de West- en Midden-Europese landen. Sinds Goldwater aan de macht gekomen is, nu 3 jaar geleden, is in het Westen een ontbindingsproces begonnen, waarvan de West-Europese staten de grootste slachtoffer zijn geworden. Voor het uitbreken van de Derde Wereldoorlog bleef de tegenstelling nog beperkt tot politieke en economische schermutselingen die de NATO en de Verenigde Naties uiteen deden vallen. De Wereldoorlog echter bracht de genadeslag toe aan het zich in neutraliteit opsluitende West-Europa. Italië, moe van de eindeloze wisseling van democratische kabinetten, koos voor een communistische regering. Spanje koos de rechterzijde en sloot zich aan bij het extremisme van Goldwater. Wat overbleef gaf het streven naar eenwording op en viel uiteen. West-Europa heeft het toekijken bij de dodelijke machtsstrijd van de groten. Het oude avondland is politiek en economisch geïsoleerd. Engeland houdt nog steeds krampachtig vast aan het gemenebest, maar de landen die daartoe behoren zijn verdeeld over alle denkbare politieke, economische en racistische groeperingen van de wereld. Frankrijk is niet meer dan een nationaal gedenkteken voor Jeanne d'Arc, Napoleon en de Gaulle. Duitsland, een kwart eeuw geleden nog de slang van Europa, in 1945 door de geallieerde overwinnaars in 2 stukken gekapt, beleefde een tijdperk van onvoorstelbare welvaart. Nu is het even machteloos als de andere partners van klein Europa. In dit Europa zetelt Paus Paulus, de leider van een concilie dat door de politieke ontwikkelingen ontijdig moest worden afgebroken. Aan de oecumene, de hereniging van de christenen, heeft men nauwelijks iets kunnen doen. En de christenen zelf moeten machteloos en angstig afwachten. De communistische regering van Italië legt de Vaticaanse staat geen strobreed in de weg. En dat is wel het beste bewijs voor de pauselijke en de christelijke onmacht. De diplomatie van het Vaticaan lijkt nu opnieuw, en nu nog erger dan in de Tweede Wereldoorlog, verstrikt geraakt tussen de onaanvaardbare standpunten ter linker en ter rechterzijde. Slechts loze gebaren en vrome verhullende toespraken bereiken ons. Voor de christenen is er geen houvast meer. Hier is de Radio Nieuwsdienst met een extra uitzending. Radio Rome bericht dat Paus Paulus VI in een langdurig onderhoud met de communistische Italiaanse regeringsleider Longo zijn ernstige bezorgdheid heeft uitgesproken over de ontwikkelingen in de Verenigde Staten. De paus verklaarde: de wereld wordt op dit ogenblik geplaatst voor de keuze tussen totale vernietiging en uiterste zelfbeheersing. In het uur van het grootste gevaar dat de mensheid ooit heeft bedreigd, roepen wij op tot inkeer en gebed, opdat de leiders van deze wereld door het veroorzaken van de ondergang niet de toren van de Allerhoogste over zich afroepen. Overtuigd van de vredelievendheid van de Italiaanse regering, smeken wij Gods bijstand af voor deze regering, opdat zij mogen slagen in haar pogingen tot bezwering van het dreigende gevaar. Aldus Paus Paulus volgens de officiële Italiaanse radioomroep. Dit is het einde van deze extra nieuwsuitzending. Luisteraars, pijnlijk welhaast is deze bevestiging van wat ik voor deze extra uitzending verklaarde over de rol van de katholieke kerk. Pijnlijk ook in die zin dat wij allen staan voor het dilemma dood of leven en dat de menselijke beslissing, de keuze tussen die beide niet bij onszelf ligt, maar bij die ene bewoner van het Witte Huis in Washington. Hier is de Radio Nieuwsdienst met een extra uitzending. De regering van de Verenigde Staten is omvergeworpen. Een voorlopige regering onder leiding van de uitgeweken oud-minister van Justitie en voormalig leider van de democratische oppositie in de Senaat, Robert Kennedy,
heeft de macht overgenomen. Kennedy vertrok enige uren geleden van het vliegveld Shannon in Ierland in een supersonische straaljager van het Amerikaanse leger met bestemming Washington. Het vliegtuig kwam uit Singapore met aan boord generaal Maxwell Taylor, bevelhebber van de Amerikaanse strijdkrachten in het Verre Oosten, en verschillende hoge officieren van het Amerikaanse leger. Voor zijn vertrek verklaarde Robert Kennedy overtuigd te zijn van de noodzaak door middel van een staatsgreep een einde te maken aan het oorlogzuchtige en anti-Amerikaanse beleid van Goldwater. Ik ben er zeker van, aldus Robert Kennedy, dat ik het gehele Amerikaanse volk achter mij zal vinden. De mannen van leger, luchtmacht en vloot zullen zich spoedig ontdoen van de enkele onder hun bevelhebbers die in hun verantwoordelijkheid tekortgeschoten zijn en de zijde kiezen van de waarlijk democratische regering. Wij zullen de vrede herstellen, aan het Russische volk de broederhand reiken en spoedig verkiezingen in de Verenigde Staten uitschrijven. De onberekenbare schade die het gewelddadige regime van de fanatieke Goldwater aan de wereld heeft bezorgd, erkennen wij als een ereschuld die spoedig moet worden ingelost. Ik reken op de steun van de Europese landen en van alle volkeren die hun vertrouwen hebben bewaard in de vredelievendheid van het Amerikaanse volk. Aldus Robert Kennedy. Omtrent de werkelijke toestand in de Verenigde Staten zijn op dit moment nog geen betrouwbare berichten voorhanden. De situatie is verward. Geruchten gaan dat president Goldwater door zijn opstandige lijfwacht zou zijn vermoord en dat het Witte Huis reeds is bezet door leiders van een ondergronds comité uit de Democratische Partij. De telefonische verbindingen met de Verenigde Staten zijn echter nog steeds verbroken. Radio Moskou deelt zojuist mee dat tussen de voorlopige regering van de Verenigde Staten en de opperste Sovjet onderhandelingen over een wapenstilstand worden gevoerd. De president van de opperste Sovjet sprak zijn vreugde uit over de gebeurtenissen in de Verenigde Staten en wenste de moedige leider van het Amerikaanse volk, Robert Kennedy, geluk. Het volk van Sovjet-Rusland leeft in deze moeilijke uren mee met de vrijheidsstrijd van de Amerikaanse broeders. Van Chinese zijde is nog geen reactie op de staatsgreep van Robert Kennedy gekomen. Aangenomen wordt dat door de voorlopige regering van de Verenigde Staten nog slechts is onderhandeld met de Russische regering. Het lijkt waarschijnlijk dat ook de regeringen van Groot-Brittannië, Ierland, Canada, Australië, Nieuw-Zeeland, India en Pakistan bij de geheime onderhandelingen betrokken zijn geweest. Dit is het einde van deze extra nieuwsuitzending. Luisteraars, onze toekomstfantasie, Goldwater's Nieuwe Wereld, een fantasie die geprojecteerd was in het jaar 1967, is hiermee ten einde. Al wat u hoorde was dus fantasie, onrustbarende fantasie. En een toekomstbeeld dat u nog ons ook maar enigszins aantrekt. Een derde wereldoorlog wenst niemand en de mogelijkheid van een kernoorlog is voor ons allen een nachtmerrie geworden. Ook senator Goldwater wenst die oorlog niet. En omdat hij die niet wil, kunnen we alleen maar vertrouwen dat de derde wereldoorlog toch zal uitblijven, ook als Goldwater onverhoopt over enige dagen gekozen zou worden tot president van de Verenigde Staten. Het beeld van het vreedzame en zo uiterst welvarende Westen is ons immers te lief. Gevaar duchten wij traditioneel alleen van het Oosten, van de Sovjetheersers, hun satellieten, en vooral van de Chinezen. Maar er is alle reden om uit die vredesdroom en die waan van eigen voortreffelijkheid wakker te worden. Wat thans in de Verenigde Staten gebeurt is namelijk heel belangrijk. Het vormt een directe bedreiging van onze broze wereldvrede. In de Verenigde Staten is de politieke ontwikkeling omgekeerd evenredig aan die van de Sovjet-Unie. In het bolwerk van het Marxisme wordt de politieke liberalisering steeds verder doorgevoerd. En niets wijst op een verandering na het aftreden van Khrushchev. De vrijere meningsuiting lijkt er tot op zekere hoogte aanvaard en het regeren is een zaak van collectieve aard geworden. In Amerika daarentegen krijgt de versimpeling in het politieke denken steeds meer de overhand. Het ongenuanceerde, harde standpunt komt daar aan bod. We zullen eraan moeten wennen dat de bedreiging van de vrede niet alleen wortelt in de communistische uitdaging,
maar ook in het antwoord van de zogenaamde vrije wereld. Dat antwoord moeten wij dus kritisch beschouwen. Als president Johnson thans een harde politiek in Zuidoost-Azië voert en tegenover Cuba een scherpere houding aanneemt dan zijn voorganger Kennedy, dan is dat een concessie. En waarschijnlijk een bewuste concessie aan de klaarblijkelijke wens van een groot deel van het Amerikaanse volk. Kandidaat Goldwater eist die harde politiek en vindt daarvoor een verontrustende weerklank onder de Amerikaanse kiezers. Zelfs wanneer hij de strijd om het presidentschap verliest, en daarvan is vrijwel iedereen overtuigd, dan heeft hij nog ongeveer 40% van het Amerikaanse volk achter zich verenigd. Wel moeten we er rekening mee houden dat een groot deel van de Amerikaanse negers, verklaarde tegenstanders van Goldwater, niet tot de kiesgerechtigden behoort, omdat de verkiezingen te snel volgen op de aanvaarding van de nieuwe wet op de burgerrechten. De verbetering van de procedure tot toelating van negers tot het kiezersvolk kan nog geen afdoende resultaten hebben afgeworpen. West-Europa heeft paniekerig gereageerd op de voorkeur van de Grand Old Party voor de extremist Goldwater. En de communistische regering antwoordde smalend. Onder ons wordt gesproken over zijn incompetentie. In communistische kringen over zijn fascisme. Maar het merkwaardige is dat die twee kwalificaties elkaar blijken te overlappen. Goldwasser, zoals hij, afstammeling van Poolse Joden, eigenlijk zou moeten heten, is een rijk geworden middenstander. Een vriendelijk en niet eens zo welsprekend man, exploitant van grote warenhuizen, bewoner van een zelfs voor Amerikaanse begrippen kitscherig opvallend huis, toonbeeld van Amerikaanse huiselijkheid, een liefhebber van allerlei technische zaken die de gemiddelde blanke Amerikaan ook bezighouden. Juist door deze eigenschappen is Goldwater meer dan een idool geworden voor miljoenen Yankees. In de zuidelijke staten wordt hij als Messia begroet. De overeenkomst met Führer, Duce en Caudillo is evident. En achter hem hebben zich niet alleen de rechtsextremistische groeperingen als Ku Klux Klan en John Birch Society gesteld, maar ook speciale vrouwenbrigades en geuniformeerde jeugdbewegingen. Zijn verkiezingsrace is bovendien gedurende vele jaren voorbereid in een straf georganiseerde campagne. Kennedy vond hem al tegenover zich, maar deze president onderschatte de in het particuliere verkeer zo vriendelijke en vriendschappelijke senator. Hij durfde zelfs het grapje aan van de welgemeende raad aan Goldwater zich te houden bij het beroep waar hij het meeste talent voor had, de fotografie. Goldwater's invloed werd in de Verenigde Staten zelf jarenlang onderschat. Leidende politici en partijfunctionarissen meenden dat de exponenten van een scherpe politiek à la McCarthy, Eisenhower en Foster Dulles geen meerderheid zouden vinden. Ze zijn bedrogen uitgekomen. Ze moeten nu constateren dat de onrust onder de middenklasse eerder toe dan afgenomen is. En hier wreekt zich een jarenlange ongenuanceerde propaganda tegen het communisme. Een stemmingmakerij tegen de West-Europese laksheid en ondankbaarheid ten opzichte van de Amerikaanse weldoeners en een verheerlijking van de eigen nationale voortreffelijkheid. James Baldwin, de grote negerliterator, schrijft in zijn boek Fire Next Time: de Amerikaanse neger heeft het voordeel dat hij nooit geloofd heeft in de verzameling van mythen waaraan iedere blanke Amerikaan zich vastklampt. Dat al hun voorouders vrijheidslievende helden waren, dat ze in het geweldigste land van de wereld waren geboren, dat Amerikanen in de strijd onoverwinnelijk en in de vrede wijs zijn, dat Amerikanen altijd als mannen van eer met Mexicanen, Indianen en alle andere buren en minder ontwikkelden zijn omgegaan, dat Amerikaanse mannen altijd recht door zee gaan en de sterksten zijn in de wereld en dat de Amerikaanse vrouwen rein zijn. Goldwater is van deze blanke mythen de meest ongenuanceerde verwoerder en exponent. Om die reden is hij een gevaarlijk man. De Russische regering is voor hem de moordenaarskliek van Khrushchev die niet als wettige regering van het Russische volk kan worden beschouwd. Het afbreken van de diplomatieke betrekkingen met die regering is voor hem een open kwestie. De Verenigde Naties wil hij verlaten als China tot de volkerenorganisatie zou worden toegelaten. De NATO-commandanten zouden onder zijn presidentschap de bevoegdheid krijgen over het gebruik van kernwapens te beslissen.
Tegen Duitse verslaggevers heeft deze, zichzelf conservatief noemende, kandidaat gezegd. Als Duitsland gedurende beide wereldoorlogen niet onder bevel had gestaan van mannen of van één man die niets begreep van oorlogvoering, dan zou Duitsland beide oorlogen hebben gewonnen. Wie huivert niet als hij een halfjood zulke dingen hoort zeggen? Cuba, beweert hij losweg, kan worden gered als wij een officiële Cubaanse regering in ballingschap helpen oprichten en helpen strijden. Een van de ernstigste uitspraken van Goldwater is wel: de strijd gaat tussen godlozen en godvrezenden. Of als u het anders wilt zeggen, tussen slavernij en vrijheid. Menigeen zal die begrippen slavernij en vrijheid in hun verbondenheid met respectievelijk godlozen en godvrezenden liever omkeren. Goldwater gebruikt echter het oude recept van de voorzienigheid die de rechtvaardigen ondersteunt. Dat recept kennen wij van het Derde Rijk. Conservatisme is voor deze kandidaat heerser over de westelijke wereld, herstel van de zuivere moraal. Zijn politieke geloofsbelijdenis in boekvorm heeft hij het geweten van een conservatief genoemd. Dit denken, spreken en schrijven in termen van ethische verkettering maakt ons kopschuw. Wat ons evenwel het meest verontrust is zijn impulsiviteit. Zijn presidentiële besluiten kunnen spoedig fataal worden voor de wereld. Hij kan plotseling een wereldoorlog ontketenen, omdat bedachtzaamheid niet bij hem past en de intelligente berekening van een Kennedy hem totaal vreemd is. Hij voldoet aan alle karaktereigenschappen die Graham Greene zijn Quiet American in Indochina heeft toegedacht: voortvarendheid, rechtlijnigheid, eenvoud, vriendelijkheid, volslagen onbegrip voor het vreemde. De communisten praten in verband met Goldwater over fascisme. Ook dat schrikt ons af, omdat fascisme een modewoord is geworden dat past op elk extremisme. Toch hebben ook westerse commentators deze term in verband met Goldwater gebruikt. En wanneer wij de oorsprong van het Goldwaterisme plus de uitingen daarvan nagaan, dan zien wij frappante overeenkomsten met de fascistische erupties in Europa tussen de beide wereldoorlogen. Ook de grote negerleider Martin Luther King heeft op die overeenkomsten gewezen. En zelfs republikeinse voormannen in de Verenigde Staten bevestigen deze uitspraak. De Amerikaanse samenleving blijkt rijp te zijn voor soortgelijke degeneraties als de Europese van 30, 40 jaar geleden. Men kan zelfs zeggen dat de Tweede Wereldoorlog slechts een schijnoverwinning van de democratie heeft opgeleverd. In Europa zelf verkeert die democratie in een crisis, getuige wat in landen als Frankrijk en Italië plaatsvindt. De politieke commentator Cor de Groot wees in dit verband op de divergentie tussen economische en sociale eenheden aan de ene kant en politiek-geografische naties aan de andere zijde. Amerika-kenners spreken over de dictatuur van de angstige middenstand. Het onderzoek naar de oorzaken van de democratische malaise is zeker niet voltooid. Maar lettend op wat de Groot zegt, moeten wij constateren dat de verkiezing van de Amerikaanse president een zaak is die het Westen in zijn geheel aangaat, omdat hij de leider van dat Westen wordt. De burgers van de Verenigde Staten hebben daardoor dus ook ons lot in handen. Zij beslissen ook voor ons. Maar welke verklaringen voor de democratische crisis ook waar mogen zijn, zeker is dat de Tweede Wereldoorlog geen oplossing heeft gebracht voor het probleem van de rechtsextremistische pressure groups die de samenleving trachten te beheersen. De Verenigde Staten hebben op dit ogenblik de politieke rol van West-Europa overgenomen. De balans van rede en sentiment is in de verkiezingscampagne niet meer in evenwicht. De nadruk op het sentiment dreigt zelfs over te gaan in hysterie. Achter het geloof in de sterke man leeft echter geen andere ideologie dan wat Goldwater zelf zijn conservatisme noemt. Maar de bedachtzaamheid, die men geneigd is met conservatisme te verbinden, ontbreekt volledig. En daarom is het begrip conservatisme in deze bedriegelijk. Onder Goldwater zou Amerika een regering krijgen die gebaseerd is op bekrompen angst, op gebrek aan werkelijke moed en voorzichtigheid en op reactie tegen de toenaderingspolitiek van president Kennedy. Het einde van de Koude Oorlog leek een ogenblik in zicht, maar Kennedy, Khrushchev en Paus Johannes zijn voorbijgegaan.
De les die zij ons in korte tijd hebben gegeven, lijkt al vergeten. Want ook als de bedachtzame president Johnson straks gekozen wordt, heeft 40% van het Amerikaanse volk achter Goldwater gestaan. Die miljoenen zijn blijkbaar bereid een avontuurlijke politiek te aanvaarden die zou kunnen uitlopen op een kernoorlog. En dan ligt de totale vernietiging heel dichtbij. Of deze gevaarlijke beweging in de toekomst sterker of zwakker zal worden, hangt ook af van de economische en sociale omstandigheden gedurende de eerstvolgende jaren. Want een economische crisis is steeds de beste voedingsbodem voor rechtsextremisme geweest. Er zijn tekenen dat de ogen van vele verantwoordelijke Amerikanen, politici, hoogleraren en journalisten zijn opengegaan voor de ziekteverschijnselen in de Amerikaanse samenleving. Voor het vergaande conformisme, het gebrek aan politieke scholing en democratisch besef. Het is te hopen dat de les van 1964 hard genoeg zal zijn, want wij moeten bedenken dat de gewezen heerser over het derde Duitse Rijk zijn programma met een kleinere aanhang heeft kunnen uitvoeren. Goldwater's Nieuwe Wereld. De tekst voor dit programma naar aanleiding van de presidentsverkiezingen in Amerika werd geschreven door Jan Rogier. De regie had Leon Povel. En dan het programma van vanavond. Wij willen u laten luisteren naar onze eigen opname die we maakten tijdens onze matinee op de Vrije Zaterdag en wel vorig jaar, 14 december 1963, in het Concertgebouw te Amsterdam. Daar ging toen de opera Les Pêcheurs de Perles, de Parelvissersopera in 3 acten, 4 tafereelen, tekst Carré en Cormont, muziek van Georges Bizet. Ik geef u eerst de rolverdeling en de medewerkenden. Leila, sopraan, Erna Sporenberg. Nadir, tenor, Alain Van Zo. Turga, bariton, Jan Joris. Nourabat, bas, Guus Hoekman. Het orkest dat u zult horen is het Radio Philharmonisch Orkest, het koor, het grote omroepkoor, ingestudeerd door Meindert Boekel. Dirigent is Jean Fournet. In de pauze, die zal vallen na het tweede tafereel, en dat zal zijn ongeveer 22:30, half 11 dus, kunt u luisteren naar de nieuwsdienst. De Parelvissers. Bizet's vierde opera, waarvan de eerste uitvoeringen 100 jaar geleden plaatsvonden, heeft altijd meer succes gehad buiten Frankrijk dan in het vaderland van de componist. De uitzonderlijke populariteit van dit werk in Nederland dateert van de uitvoeringen door de vroegere Italiaanse opera. Luigi Fort en Leo Piccioli hebben met het duet triomfen geoogst in lange reekse voorstellingen. Na de oorlog heeft Les Pêcheurs de Perles bijna permanent deel uitgemaakt van het repertoire van de Nederlandse opera. Dan geef ik u nu een korte inhoud van het eerste tafereel. Het speelt aan de kusten van het eiland Ceylon. De bevolking van een vissersdorp is bijeen voor feestelijke zang en dans. De tijd voor de parelvisserij is aangebroken en er moet een nieuwe aanvoerder gekozen worden. De keuze valt op Turga. Hij aanvaardt die uitverkiezing en allen zweren hem trouw. Uit het woud nadert een jager. Het is Nadir, een jeugdvriend van Turga. Hij is heel lang afwezig geweest en keert nu naar zijn dorp terug. Uit een onderhoud blijkt dat de jeugdvrienden rivalen werden toen beiden zich verliefden op een schone jonkvrouw die zij in een tempel zagen bidden. Het meisje hebben ze nooit weer gezien en ze sluiten nu weer warme vriendschap. Het is gebruik dat tijdens het werk van de parelvissers op zee een priesteres hoog op de rots de hele nacht door tot de goden bidt. Deze priesteres moet een onbekende gesluierde maagd zijn. Niemand mag haar benaderen tijdens haar nachtelijk gebed, op straffe van de dood voor beide. De opperpriester Nourabat geleidt haar naar de tempel, nadat zij de heilige eed heeft gezworen. Nadir heeft de stem herkend. Het is Laila, het jonge meisje waarop hij en zijn vriend Turga vroeger verliefd zijn geworden. Opnieuw ontbrandt zijn liefde. Terwijl Laila boven op de rots bidt, zeilen de parelvissers uit op nachtelijke vangst. De jager
Nadir blijft achter. En ook priester Nurabat.